In de Rijkerswoerd is deze week een bijzonder sportveldje geopend. Omwonende Bert Geurts was eerst tegenstander, maar nu voorstander van deze zogeheten playground. Wat is dit hier? Dit is een plekje in Rijkerswoerd waar sinds kort een playground is gebouwd. En die playground is voor de buurtkinderen? Die playground is voor de hele wijk. En de bedoeling is dat de kinderen op kunnen spelen, maar ook volwassenen natuurlijk die in deze buurt wonen. Plek voor iedereen, hè? In het begin had u bedenkingen bij dat deze playground hier gebouwd zou worden? Nou ja, de manier waarop het proces van start was gegaan was een beetje vervelend. Dat de mensen eigenlijk tegenover elkaar kwamen te staan. Dat is uiteindelijk opgelost doordat er een nieuwe start is gemaakt in de discussie. En daardoor is deze playground ook zo ontworpen zoals hij nu hier ligt. Nu vindt u het een prima plek en een aanwinst voor Rijkerswoerd? Ik vind het een prima plek, zoals hij nu geworden is. Tenminste, het is een compromis van allerlei meningen. En uiteindelijk moet hij zichzelf gaan bewijzen, nu die open is, dat het en een prima speelplek is. Maar dat hij ook niet het overlast bezorgt waar mensen bang voor zijn. Waarom is zo'n plek zo belangrijk voor de jeugd van Rijkerswoerd en de jeugd in het algemeen? Nou, jeugd zoekt hun eigen weg. En als je niet zorgt dat ze een plek hebben waar ze zelf naartoe kunnen gaan, wat een natuurlijke plek moet zijn, nou dat moet deze playground worden, dan gaan ze hun eigen plekken zoeken. En dat strookt niet graag met de mening van de buurtbewoners. Die vinden dat niet fijn dan vaak. En als ze een eigen plek hebben zoals dit, waar ze naartoe gaan, dan weet iedereen waar ze moeten zijn. Schept helderheid, hè? Heeft hij zelf kleinkinderen, neefjes, nichtjes die hier spelen? Nou, mijn kinderen zijn inmiddels volwassenen en die wonen niet meer thuis. Maar ja, er zijn hier nog genoeg mensen die wel kinderen hebben. Opgroeiende kinderen, volwassen kinderen, bijna volwassen kinderen, tieners. Dus die moeten gewoon een plek hebben.